Ja, een hele goede morgen. Daar zijn we weer eens. Het is vandaag zondag, dus ik hoef eens een keer niet te werken. Sowieso hoef je op zondag niet te werken, want dan is de winkel überhaupt dicht. We gaan nu in ieder geval beginnen. Dat doen we met de extra trein naar Den Haag Centraal. Van 7:37 uur. Dus ja, waarom extra trein? Ja, dat zijn weer ergens werkzaamheden. Dus dat ding is weer bijzonder. We gaan hier langs Steenwijk, Meppel, Zwolle, Vathorst. Volgens mij gaat hij helemaal via Hilversum en zo ook nog, want daar staat er hier nog niet op. En we hebben hier ook geen CTA, dus ja, zodoende. Zal met een ICMM rijden. Met de 42,50. Dus nu naar Meppel toe. We gaan linkerspoor eigenlijk tot aan Steenwijk. Ook weer leuk. Dat zit nu ongeveer tot niks aan. Hier zo volgens mij de volgende trein zo een half uur en die gaat precies onze kant op. Dus ja. Maar in ieder geval met de extra trein, die gaat overal in Amersfoort stoppen dus ook straks. Nou ja, wij gaan dat niet zien, maar overal in Amersfoort, Hilversum, Duivendrecht, Schiphol Airport, Leiden en dan naar Den Haag. Niet via Almere, want dat zijn we dan weten. Dat is dus ook wel het meest spannende vandaag. En waarom dat dan extra trein moet heten? Je moet gewoon Intercity NS, kom op zeg, wat een gezeur. Nou ja, goed. Wie ben ik om dat te bepalen, hè? Aangekomen op station Meppel, dat is het enige wat ik hier te melden heb. En die zit met 206 gaan we nu naar Utrecht, denk ik. Ja, naar Utrecht. Dus dit is direct in de hoofdstad. Doe de deur naar autistisch. Ga eens dicht, dankjewel. Hallo John. Goedemorgen. Het is niet voor niet zondag, hè? De zon schijnt, wat goed. Nou, ja, wat kraam je weer een hoop onzin uit, man. Jeetje mina. Het is 8 uur en je begint al. Wat is het leven toch altijd weer een grote teleurstelling als je dan op Utrecht Centraal aankomt en je comfortabele compartimentje van de vroege morgen moet verlaten. In ieder geval hier overstappen op de inzending naar Venlo en die vertrekt van voor de CTA eraan het doen. Ik heb geen idee, maakt me verder ook niet heel veel uit. Nou, dat is dan ook voor hier het meest zinnig wat te melden valt. Want het is zondagochtend, wat wil je dat ik meld? Aangekomen op station 's-Hertogenbosch. Vanaf hier gaan we verder met de sprinter richting Dordrecht en die vertrekt van spoor 7 en ik kwam uiteindelijk spoor 6, dus dat is niet zo ver gelukkig. Met de Antifa flirt gaan we nu naar Tilburg Race. We gaan niet weer naar die bulten, we gaan nu echt de ultieme fapper uithalen. We gaan naar Hult toe. Yes, feest. Met enkele minuten in de plus is dit Tilburg Race. Want de trein wil al niet weg uit Tilburg Universiteit. Nou ja, dat snap ik ook wel, want Tilburg Universiteit, Tilburg University, is uiteraard ook een prachtige plek. Mooie onderhouden boerderij daar. Nice. Fantastisch. Hé, dat zit hier naar Eindhoven Centraal. Ga ik van, ja, dat rijdt hier inderdaad nog. Kijk wat mooi. Perceel gesloten. Op de ultieme vappersplek van Hulten is er in ieder geval niks meer te snuiven, dus dat is dan wel weer jammer. Het is altijd leuk dat Brodel ook meekijkt. Helaas geen de zon, dus die dingen doen het. Er komen trouwens vandaag ook nog 2188 locomotieven naar Nederland, maar die rijden volgens mij ook zo fout voor de zon als het maar kan. Dus ja, dan ook vandaag pas vrij laat uit Venlo en ik wil een beetje op tijd thuis zijn. Dus nou ja, het spul gaat toch ooit wel een keer rijden weer in Nederland, ga ik vanuit. Dus nou ja, dat hoeft niet zo nodig per se nu. Oh help, beter laten we die klerenbeesten mij hier zo wel gewoon langs. Oh nee, help. Hebben jullie kindertjes nog? Hebben jullie nog echt kinderen of rotten jullie gewoon op zo? Maai ik er langs of net?
Mag ik er langs, jongens? Ja? Dank jullie wel, jongens. Fantastisch. Die beesten kunnen behoorlijk agressief zijn, heb ik begrepen. Nou, gaat goed nu. Op naar Tilburg Race. Of ook maar even doorlopen. Het is ook aangereden. Aangekomen in Tilburg Reeshof. Met vluchtje nummer 50 Hoogboot naar Vlissingen ga ik vanuit met Vlissingen. Ga ik dat ik anders heen, want in ieder geval nu met deze trein nu naar Dordrecht Zuid. Laten we ook Thalys. Een dubbele snelspot, verdorie. Ik denk alleen dat het is niet meer zichtbaar. De Thalys naar Amsterdam Centraal. Ping ATB. Nou, we rijden weer netjes. Matthias zegt hallo vanuit Dordrecht Zuid. Toen ik hier 22 februari was, zat dus allemaal spullen voor politieke partijen. Tegenwoordig zit het volgeplakt met Hart voor Vrijheid. De anti-lockdown organisatie. Nou ja, goed. Tijden veranderen, hè. Ook al was COVID toen ook wel al een belangrijk thema uiteraard. Zeker voor bepaalde partijen die er toen gingen. Ik moet me niet pas een politiek goeroe hier of zo gaan uiten. Of mijn mening, en dat mag dan weer niet. Matthias training zo onafhankelijk als het maar kan, uiteraard. Ja hoor, daar is geen twijfel over mogelijk. De plantjes daar hebben ook een behandeling van mij gehad. Yes, welkom bij Wandelen met Matthias. We lopen nu gewoon letterlijk door de achtertuinen van mensen of zoiets. Nou ja, achtertuin. Ik weet niet precies wat dit voor pad is of zo. Ik vind het wel weer vrij bijzonder. Maar ja, weet je, het is een pad, we kunnen er lopen. Ik vind het fantastisch. Op naar Dordrecht Zuid, weer terug. Hè, ja. Dan gaan we trainen en dan gaan we gewoon naar Parijs. Want ik ben veel te moe eigenlijk. Ik heb een ruknacht gehad, dus ja. Dan gaan we gewoon lekker zitten. In de eerste klas uiteraard. Gaan we ook betalen. Dus ja, dan genieten op naar Friesland weer. Maar het duurt uiteraard nog. Ik heb sowieso ook nog amper gevlogd, dus daar kan ik heel veel laten zien. Yes, dat wordt leuk. De gangsters van Dordrecht Zuid verblijven dus kennelijk hier altijd. Ja, normaliter duurt dus nu naar Friesland, naar Wolfgang te gaan. Dat duurt dan dus een uurtje of 3 à 3,5. Nou, met deze toeristische route die wij gaan nemen duurt het exact 4 uur. Maar is die trein trouwens zo vroeg weer? We moeten maar 28 weg. Die trein was hier om 25 al. Nou, in ieder geval van 14:28 tot 18:28, dus exact 4 uur. Dus nou, dat wordt weer een mooie reis, denk ik. Maar nu eerst naar Dordrecht toe met Flirt 2218. Firma M8649, die hadden we vanochtend ook al mee. En de stoel staat nog precies zoals het was. Vanochtend had ik hem even achtergelaten. Maar de stroom doet er daar niet, dus we gaan nu maar eens kijken of je het hier wel doet. In ieder geval met deze trein nu richting Leiden Centraal. In deze trein van de Action doet de stroom het uiteraard weer niet. Nou, dan gooien we de powerbank er zo alweer tegenaan. De zeer fraaie naam ook uit van dit station. Den Haag Laan van Nieuw-Oost-Indië. Of Den Haag Laan van Nooi. Nou, dat gaan we niet zeggen zo. Nee, ik kom hier niet zo vaak in deze hoek eigenlijk, maar ja, op zich leuk wel een keer. Gaan we deze trein dus tot Leiden, zoals ik eerder al zei. Aangekomen op station Leiden Centraal. Wat leuk hier. Onze trein gaat dus naar Venlo. Nou, is het zo, ik vind het echt een lelijke idiote route, maar goed.
Ja, ik kan nu ook weer rijden, dan heb ik nog 5 minuten later. Ga ik via Woerden, Alphen aan de Rijn, en Woerden. Dus in Utrecht. Maar nee, wij gaan toeristisch doen. Wij gaan zometeen naar Friesland. Kijk, ik heb ook eten, kaasbroodje. Dan gaan we zo meteen dus verder met de extra trein naar Leeuwarden. En die gaat dus weer helemaal toeristisch via het Gooi. In de meeste landen is EX iets van expresstrein, niet extra trein. Het is sowieso gewoon IC, maar oké. NS is weer lekker capabel. Maar echt even serieus, de afkorting van extra trein is toch EXT? Dat ben ik dan gek geworden ineens. Dat was dan nog, dan zal ik wel gek geworden zijn. Maar het maakt ook niet uit. Als het ding maar naar Friesland gaat, dan vind ik het allemaal prima. Wat een prachtige route om ook naar Friesland te gaan. Echt, ik kijk er nu al naar uit. Ja, fantastisch. En met deze audio en de 4011 gaan we geheel in stijl naar Steenwijk. Steenwijk ligt in Overijssel, dus we gaan helemaal niet naar Friesland. Je reist nooit naar Friesland haast. Je gaat pas in Overijssel, dus in Steenwijk overstappen op de trein naar Friesland. Maar ja, weet je, Overijssel die geeft, op zich, op zich, Steenwijk is wel handig om over. Ja, Meppel kan ook, maar verder ben ik op zich misschien ook wel blij dat Steenwijk niet naar Friesland hoort. Want Steenwijk is echt ontzettend lelijk, mensen. Steenwijk, dat is echt zo afschuwelijk. Het station, als je daar komt, denk je al, waar ben ik nou weer beland? En dan moeten al die Chinezen naar Griet worden, hè. Die Chinezen denken ook, wat is dit voor ontwikkelde bende hier? Ja, jongens, ga wat doen aan Steenwijk. Dankjewel. Nou, die mooie 188 locomotief, zoals het staan, is dus hier in Amersfoort terechtgekomen. Nou, daar hebben we nog niet, maar die gaan binnenkort waarschijnlijk wel testrijden, dus daar kunnen we lekker op afgaan. Aan de andere kant over een paar jaar is er zo vergoeden. Ik ga me er niet op als een maloot op zitten haasten en helemaal gekke capriolen er maar uithalen. Dus nu, ik zag allemaal rukplaten voorbij komen, anders iedereen was ontevreden en verdrietig en boos, dus ja. Het staat zo idioot lang stil hier in Amersfoort. Zo'n stoppen, Schothorst en Vathorst. En ik snap het niet meer. Nee, ik vind het echt niet leuk meer. Ik wil je weg. Bah. We zijn in Zwolle. Hier mogen gelukkig lekker blijven zitten. Yes, we zijn Zwolle inmiddels uit. Kijk, zie je wat mooi. Fantastisch, allemaal wat werken zo hard. Die toppetjes van Pro. Dan heb ik straks een rechtstreeks de trein naar Zwolle over. Dat is precies niet allemaal. Want ja, Meppel 1 moet wel uitblijven. Hè. Nu dus onderweg richting Meppel, Steenwijk. En daar staan we eruit. Deze zijn verder richting Heerenveen en Leeuwarden. Gelukkig stoppen we niet in Staphorst, dat is geen station. Ja, op zich zou ik wel mogen kopen voor de stoptrein. Ik is eerlijk, Staphorst is best wel iets, maar goed, dat is voor nu niet te doen. We hebben een video. Ja joh, een hele video gaan maken over dat Staphorst een station moet krijgen. Dus ja, nee, dat is niet mijn taak. Dat is niet, ik heb er helemaal geen doelgroep voor. Wat is dit incapabel om dit zo met één hand nog willen filmen. Aangekomen op station Steenwijk, nog niet helemaal, bijna. Ja, yes, daar ben ik weer. Weer een hele bijzondere dag. Hopelijk niet, want hier hadden we oké, nu met SNG 3015 dus. Dan zeg ik niet dag en dag. Het is toch altijd weer het welbekende stukje zo hier. Hè? Je hebt door een mooie weilanden, een paar kleine dorpjes. Maar in het verleden dan onze trein heeft stond in Peperga natuurlijk. Maar dan heeft nog eens een dienstregelingpunt, PPG zo uit mijn hoofd. Dat is het meest zinnige wat ik erover te melden heb. Wat wel belangrijk is, geef een like, abonneer, druk op de bel, ja dat is allemaal geweldig mooi.
En dan zeg ik tot de volgende keer. Doei doei!